Zakje. Zo, die zit erin. We krijgen even zien dat het dood, hè? Houston, we have a problem. Gaat alles goed? We got a problem. Kom, ik ken het. Eerst ik het zag leren, maar dat willen we niet. Het is altijd, hè? Dat de meesten bij zitten, dat wil wat niet. Wat voor moois hij je maken en waarom? Nou, er was een die kwam op het idee om een raket te maken. Dat is die vrouw die er stiert. Toen hebben we het uitwerken, mooi snel. Dan iedereen om tafel, mooi snel en dan komen de mooiste ideeën. Nou, en dit is het werk. En dat moet steeds gekker natuurlijk. Die eerste raket en toen kwam natuurlijk, ja, wel leuk. Ja, die raket met de Griek natuurlijk. En die moet ik omheen kennen, want een raket niet ermee. Maar ja, om dat uit te werken zit nog een week of 8 zit er alleen. Om het zover te krijgen. Dus dit is wat we zien maken. Dit is wat niet zien worden. Dat bouwt voor de optocht. Het is een algorische optocht. Het is om het 2 jaar. Het is vereniging Blommenwijn, maar dat hebben we niet meer. En dat is, nou, we hebben dit jaar hebben tolenwijn. We weten nooit wie het mooiste wijn heeft. Dat weten we nooit natuurlijk. Moet de cilinder even een beetje in, man? Is de cilinder er rond, hoor? Oh, nee, ja, nee, dan hebben we het zakje. Dat rollen we nog net. Leger? Nee, hij zit nog helemaal klem, Thomas, ja? Nee, eerst met die beveiliging erop zeker. Maar even proberen, hè, eerst. Ja, even proberen. Ja. Nou, dit is het, man net. Nou, dit werkt het. Zo zit het er mooi bij, nou. Oh, je moet wel spannend maken, hè? Ja. Alles kan het in één keer goed gaan, nou. Dat zou net best zijn. Nou, dan doen we de raket even omheen. Dan doen we de motor er even onder. En dan wordt het spannend. Liftoff will start in 210 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. We have ignition. Leuk, hè? Wel leuk. Wat hè? Our final launch mode, continuing the launch countdown